Hallo, ik ben Ruben, ik ben 27 jaar en ik ga een harttransplantatie laten doen. En ik ga jullie via een videodagboek op de hoogte houden. Nu denk je misschien op het eerste gezicht, hij heeft het toch helemaal niet nodig. En toch verlaat ik dagelijks het huis met het gevoel dat mensen me op de kop kijken. Ik zal het jullie eens laten zien. Mijn haar is eigenlijk al sinds de puberteit dunner en zo heb ik dus over de jaren heen geleerd hoe ik prima mijn gebreken kan verbergen. Maar als ik er geen haarproduct in heb, kun je mijn probleem duidelijk zien. Ga ik jullie nu iets vertellen om de redenen waarom ik het ga laten doen. Ik ben nu 27, ik ben nog niet helemaal kaal en mensen gaat het niet volledig opvallen. Kaalheid zit bij mij in de familie. Dus voor mij was de keuze of er nu iets aan laten doen of over 2 jaar alles eraf. Uiteindelijk doe ik het voor mezelf en niet voor anderen. Het belangrijkste voor mij is dat ik straks gewoon weer met een zeker gevoel de deur uit kan. Ja, dat eigenlijk wel. Ik ga mijn haartransplantatie laten doen in Istanbul in Turkije. Dat ga ik doen bij de organisatie haartransplantatieturkije.nl. Dit laat ik daar doen omdat ik zeker wil weten dat ik in goede handen ben. En zij uiteindelijk een goede prijs-kwaliteit verhouding hebben. Het is wel iets aan je lijf wat je gaat laten doen, dus je wilt zeker weten dat het goed gebeurt. Nu weet ik dat ze bij haartransplantatie Turkije er alles aan doen om de behandeling zo pijnloos mogelijk te laten verlopen. Zo krijg je een roesje, waardoor je heel relaxed bent en ook je pijngrens verlegd wordt. En krijg je nog plaatselijke verdovingen, zodat het echt compleet pijnloos gaat gebeuren. Daarbij geven ze je ook een infuusje met daar een antibiotica, waardoor je dus minder kans hebt op ontstekingen. En krijg je aan het eind van de behandeling ook nog witte bloedlichaampjes in je hoofd gespoten, waardoor de wondgenezing ook sneller gaat. Dus ook hiervoor heb ik gekozen voor haartransplantatie Turkije, omdat het gewoon een beter proces zou zijn erna. En alles gewoon vlugger zou verlopen. Want uiteindelijk wil je ook niet nog wekenlang thuis met een nasleur zitten. Nou, dit was mijn eerste vlog. Ik hoop dat je het interessant genoeg vond. Ik ga jullie op de hoogte blijven houden. En heb je vragen, stel ze dan.